gaan het? Wat gaan dan, baby? Jullie en ons moet praat. Ik denk je onze verhouding zal weer werken, want eerstens, je waren niet weer van mij niet gay. Waren niet ons voor ons verhouding, je waren niet ons voor ons leven niet. Gay, werken, die geld die trek je recht aan niet. En dan drink je nog voor leven ook om. Nee man, ik denk je onze verhouding zal weer werken man. Ang laatste te maanden geëet kou. Is honger kou om die kos man asseblief. Wat? Je komt zo kos, je groet skesie, je maakt skesie jart skoon. Lijkt zo klink jy, maar hoe jy kos man. Maar wat wil je regtig net doen met je leven? Wil je regtig net zo leeg? Nee, ik is regtig moeg vir jou, ek is op. Mensen denken heel iets zo slecht van een mens. Like een mens charge. Maar ik weet wat mijn nou in mijn leven doen. Dan moet je nog worry van mij. Maar dat zou maar gaan ook en doen. Hoi cousin. Hij net lekker in je. Ah joh. Ik eet ooit. Kijk eens. Ik kan zo misschien als een kaart van die. Hoi. Ik ga jou met. Zo. Je wonder wie is toch activiteiten. Oh, wie is hier die brief van mij? En als je zo lief vanaf kom je. Sisa. Nog praten. Kom, dankjes je. Hier is redelijk mooi moe voor jou. Hier is op voor jou. En waar vanaf kom je? Je is heel dag weg. Sisa. Nu nog kom razen met kopie man. Ja, zie. Luister nog net van mij. Maar mijn broer wil je redelijk zo leven. Wil je je leven zo opmors met die zeepsels? Ach man. Je weet niet wat hier gaan nie. Na my ma se dood. Ik heb alles verkeerd geloof samen. So jy gebruik ma se dood as 'n verskoning. So jy gaan nooit op werk soek nie. Jy gaan net heeltyd so syp en ronddwaal in die lokasies. Nee, jy maak moeg. Jy moet op werk soek. Dink jy is maklik vir 'n man om werk die buitekant te kry? Even Hoe verwag jy om werk te kry, maar jy soek hier die werk, ja?